u moet een pandenstreekje gaan onderstellen. Dan hebben we het. De eerste gaat in de kelder. Ja. De tweede. De tweede gaat in de eerste verdieping. En de derde gaat op de vierde verdieping. Op de derde verdieping. Ah ja, daar. En dan de laatste gaat op het dak. En dan, als je geblust op het dak, dan komen allemaal naar. Wow. Al de aarde terug. Ik ken die. Laat Ik ken die. Dat zijn we daar. Ik ken die. Dat zijn weer diezelfde Mama kaarten. moet een pen op het hoofdje leggen. Is dat wel? We zijn van verstomming. Ja. Kijk naar de